Well, you can see why it says high temp. It's really dirty. Let's see, look. That has to go over there. Then let's get so, this is the type you need. DC brushless model AFB0812HH. DC 12 volt 0.30. All right. Well, luckily it was still turning and functions. Still, the display keeps on telling high temp, and after a while it says hardware failure zero. So it's got to be something with a heat sensor or, well, maybe just all the dust. Well, try and get this one out. Okay, zoals jullie kunnen zien, het is dus heel stoffig. Ik ga hem niet helemaal uit elkaar halen, maar de airgun doet wonderen, denk ik. Dus hier gaan we dan. Gekeken naar deze aansluitingen, plus, min, plus, min. Het is bijna niet te zien. Wat blijkt nou? Kijk, deze twee rode draden, die komen samen op één punt. En dat geldt ook voor de twee zwarte. Deze twee, de twee minnen, die komen ook samen op één punt. Dus ja, het maakt dus blijkbaar niet uit welke je gebruikt. Ja, dit is de aan- en uitknop.
Okay, this is the ventilator, en ik ga eens proberen of het helpt om hier een drupje olie in te gooien. Zo, daar ging er een druppie in. That's one solid. Next, deze kabel gaat naar de thermische sensor om oververhitting te signaleren. Zit vast aan het koelblok. Hier zit er nog eentje. Hier zo. Deze. Dat is ook een thermosensor. Nou, deze is al een beetje gedraaid. Dat kun je met zo'n sleutel doen. Het is handig dat deze haaks staat. Zo. Kun je hem losmaken. Deze. Kun je er net zo tussen. En dan kun je die ook loskrijgen. Dus ik ben af te vragen of die misschien niet beter. Dat zit heel vast. Ga ik dat zo? Ja, dit moet wel lukken om deze te ontgrendelen. Ja. Oké.